Is dat de auto? Dit is de auto. Maar je moet even zien hoe vette wijn dat van tante Chit in de film is. Ik ga zelf ook een hele mooie auto, maar deze is echt heel mooi. 30 minutes later. Shit, we zitten er nou. Gast, oh Moet gast. zien een seconde. Wacht je. Oh, even op het lijn, even. Oké. Oh, komt ie. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zit weer in het camperke van opnames van Battleboessen, want we zitten wat achteruit. We gaan naar Oranjewoud. En daar is net echt een plakje geweest even die omkleik is, of het hier of make-up. En toen vreemd van, hey, kennen we ons de camperbroeken? Nou, dat mocht van mijn ouders, dus ik neem het camperke mee. Hebben we toch een beetje een smoekplakje, wc'tje, keukentje, toch een beetje iets waar we even in kennen. Ik wacht je nog correct en op jaren, die wordt je zo bracht. En dan gaan we op naar Oranjewoud voor jaren en mijn laatste draaidag van Battleboessen. En ja, alle scènes die ik ontnoot als Sjoen, het belooft wel een hele leuke film te worden, jongens. Dus ja, ik houd je op een hechte waar en hoe en wat en wanneer die uitkomt. Weet je me misschien kennen. Zodra ik dat weet, laat ik je dat ook weten natuurlijk. En dan geven we natuurlijk maar eens al massaal zin. Want ja, ik ben echt super nieuwsgierig naar het eindresultaat. En ja, bij mij stuurde weer een schitterende mooie dag van. Het belooft mooi water worden, dus dat is wel lekker. Dus ik smiet aan zo mooi het lookje uit. De stoeltjesboeten, tafeltjeboeten. Ik heb daar mooi zitten. En dan geven we van jaren mee de laatste draaidag van Battleboessen. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Nou, we zijn aangekomen op locatie. Ik zit al in de clean en de make-up. Iedereen is boeten, maar ik wil je even chillen. Het is net meer een camper, maar het is echt een make-up en hier camper worden. Dus Laura zet even lekker koffie. Altijd. Gaan we verlet van? Eerst een bakje. Eerst een bakje en dan planga's los. Nou ja, iedereen is boeten. Tja maar, iedereen is boeten. Hallo. Nou, dus hoe lekker is dit? Het is gewoon droog waar. Het is wel een beetje fris nog, maar het belooft een hele mooie dag te worden. Dus ja, gewoon make-up en hier je boeten. En ik geloof dat de eerste opnames hier op het parkeerterrein werden zullen, dus dat is wel leuk. Nou, we gaan hier het hele terrein in gebruikt, jongens. Golfkarken. Ik heb hoe het komen. Daarachter is op de waanden maar nou, een beetje het geloerd en zo uit te zitten en welke locatie, vanuit welke punt. Hier is het waanden met de camera's. Nou, hier in make-up is nog erop waanden. Dus er komt heel wat bijzonders van zo'n film, jongens. Ik zal eens even daarin wat ze daar al hebben bedenken. Oh, zussen toch al je bloemkes en bledjes om het boord. Leuk. Ja. Oh, shit, maar zo'n shin. Juffer Liesebosk. Liese? Ja. Nou, je hebt haar jaren al in alle jaren gedaan. Schoen, blauw, geel, blond. Maar nu is ze in het rood. Nou met ze we helemaal, jaren. De Pink Ladies. Is dat de auto? Dit is de auto. Maar je moet even zien hoe vette wijn dat van tante Chit in de film is. Ik ga zelf ook een hele mooie auto, maar deze is echt heel mooi. Check dan. Ik zei eigenlijk in de roze, maar nee. Eigenlijk. Heel goed scherm. Wauw. Die is wel echt super vet. Dikke auto, jongen. Cool. Een rondje omheen, hè. Mooie velgjes. Hindeken erachterop. Nice. En precies op dat moment, dus als het zo en door baalst, dan komt er een auto onrieden. Ik moet even kijken waar Ried ik. Ik moet even wat busjes voor. Kom eens bij mij in de auto, Jara. Rennen. Ja? Oké, wat we daar parkeren? Ze krijgt een tasje van mij. Ja. Waar ging ik parkeren? Oké. Nou, dan mag je rieden. Ja, kom op mij. Zie jongens, hoe cool wat die opstart. En zie hoe grut dit is. Ja, dat bedoel ik. Zie, ik is die hele auto zie mij parkeren. Tante. Hallo. Krijg je de porto in de auto voor Q? Ja, best. Dat is Oké. wel handig, ja. Dan weten we wanneer we rieden. Wat. Ja. Dit is echt leuk hier. Dat is echt mooi. Dat is een fijn huis.
Flusteren we eigenlijk? Zie jij nu je stom net? Is toch net? Ze ben nou aan het filmen. Ze ben bezig. Ze ben nou weer. We gaan hoe heet dat ook weer? Een walkie-talkie. Een walkie-talkie. Ik heb ze mooi jaren, hoor. En dan krijgen we een cue wat we maaien, maar dat is nog net één keer west. Ze filmen nog heel veel van de andere kant, hè? Ja. Dan ben je nog net in beeld. Dus, komt daar vanzelf. Dan maar weer 100 keer heen. Ja. 30 minutes later. Zie, we zitten er nou. Haast, oh Moet haast. 10 seconden. Wacht. Oh, even op het even. Oké. Oh, komt ie. Much later. Hoe lang gaan we hier nog zitten? 41 minuten, 31. Maar het weer wel warm, dus we maken net kleien. Want ons stien al je boeten. Dus dit is prima. Let's go, yo-ho. We gaan los. Actie? Ja, echt heel. Het viel zo dom, zonder te praten te vloggen. Nou, we doen even een kwarte plaspauze. Nou, geef dus even naar die camper. Ja, dit weer wel echt hoe dreur vloggen, jongens. Ja? Ik ben blij dat dat zijn echt net hoeft. Maar we gaan even camperking, even wat lekkers pakken en even een pisje. Naar de auto. Ja. Nou is een mooie waggie. Waarom flusteren we eens? Wie flusteren steeds? Oh, dit is wel lekker hoor. Regenboogjes. Kan donut. Oh ja, een donut. Oh jongens, druk de water. Ze Maar ben je zit lekker in de neerzetten, auto. een kleerzetten. Met een grut shot, een breed shot. Matte, u zit dan maar even vermijden. Dus we vinden even heel Hoe raar zitten om we het hier dan. inmiddels hè? Al best zo ontzettend. Al best van 20 en zo krijg je 2 kwartier en toen 5 minuten en toen 10 minuten en nou en jij door. Oké, maar ja, gelukkig. Eerst of ik eerst? Tante moet eerst. Oh ja. Ja. Oh ja. Oké. Ik schrik mijn hoedje. Oké. Ik schrik mijn buikje. Ik schrik mijn vlechtje. Wat doe je zeggen dat zie eruit? Ik schrik mijn pruikje. En ondertussen een opname gewoon 2 jaar hè? Ja. Spoor er ook daar. Wie zit hier? Het Nou, is ik ben van alles aan ondertussen 12 uur. Jee, en ik heb honger. Jee. Oké, dan gaan we weer. En dan geven we dit mooie paardje op. En weer in het schitterende mooie Oezien. En stop. Ik denk dat we nou wel een keer maaien. Wat denk je? Nou, daar gaat uw auto jaren. Denk je het? Hier is Saku. Hier is zo cool. Nou, Helemaal maar we leuk. gaan dus nou hierin vernuiveren. Is echt leuk. Ja, wel je lekkers. Ja, is al je lekkers. Je mag erin denk. Ja, dat zit op de verkeerde kant. Zullen we even zien dat er wat snaaien is. Tweet. Ja, en wat drinken. Ik zal even een lekkere latte karamel van Jaremeids. Die had ze wel verzinnen. Bij zo'n lange draaidij. Nou, het is nog net voorbij. Zo'n lange draaimoanen had ze wel verzinnen. Een latte van Jarelin. Nou jongens, we pakken het spul hier weer in. En dan gaan we op naar de volgende locatie. Iedereen pakt zijn auto weer in. Kunnen de meesten hier weer gewoon kuieren zonder dat we hier zitten filmen.
En dan gaan we op naar locatie 2. Guys, ik had er eer om de golfkaart te verrieden. Zat er nou wat zin in? Off-road. Hatze, daar gaat ze. Ja, kom, we gaan in de camper. Ja. We gaan op naar de volgende locatie. A few moments later. Ah, sure. Oh, wat mooi. Hè? Mochten we net op, hè? Stien mail. Maar bij mij wel een chin. Wauw. Dit is wel vet. Dit ziet er wel cool uit, Ima. Ja. Best cool bouwsels. Is toch vet? Hier, hè? Wauw. Hi, Yara. Vet, hè? Hierin. Pauwies. Oh! Ga je die latten al gewoon? Nee. Oh, zullen we zien wat er net van hoe is? Ik ben een beetje vergeten dat we nog een latte karamel maken hier. Ik ben benieuwd of er überhaupt nog wat in het kopje zit en of hij nog warm is. Ik denk het net. Zo zijn die. Ja. Hij is in ieder geval drinkbaar. Kun je een foto opdrinken, Jara? Ja. Zo, dan zit je maar. Als het net lekker vies, dan speelt ze wat door de ghost in. Nou, ik zal even een drink pakken. Dan gaan we even chillen en wachten tot we weer opdrachten krijgen. Ik hoef net zoveel mee, joh, dus ik denk dat ik vooral lekker genieten kan van het centje. Lekker. En we hebben nog een scène wachtje, hè? Ja. Scène 6 met Jara, dat is de laatste scène van jou. Ze gaan nu scène 4 draaien, dus wij kunnen nog even chillen. Wij zullen even speeltje doen. Wat geven we maar, Jara? Ik zit tussen de Loco Loco en Sound Quartet. Doe maar eens kiezen. Deze wel. Ja? Nou, we nog 4 toe, gaan we altijd die horen. Toch? Oh. Oké. Oepsie doepsie. Wij gaan even lekker kwartetten. Yes. Nou, we zijn oproepen. Jara, wij beginnen aan de laatste scène van deze dag. En ik Jara haar laatste scène van het hele film. Dus, let's go! Net strookelen. Geen enkel steken. Daar is al wat. Oh, gelukkig. Ja, dat gaat hè. Mijn boppen. Wow, cool. Ja, ik had het allemaal bij. Vet, Jara. Echt mooi. Camera in. Scène 4, shot 4, scène 6, shot 4, take in. Ja. Nou, alles stiert erop. Ik zit al eerste ding. We hebben een uitstuurtje. Iedereen zijn eigen spul bij mij. En dan gaan we op naar Hoers. Weer een leuke dag. Van de morgen weer wat koud. Gelukkig mogen Jara en ik in de auto zitten. En vanmiddag weer het glun niet. Ik ga zelf nog niet hem zitten voor de camper. Dus krijg wat. Hey jongens, ik zou zeggen, voel je nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via net de chill op de tablet of telefoon. En een night shit vlog. Hey hoi!